Werkt de kamer. En hoe? Dit slaat echt alles hoor. Oh, wat deze is aan de zeker. Mijn koffer niet eens open, joh. Echt, je koffer niet open. Zit dat niet aan? Ja, ik heb niet wat los, man. En dan? Maar meer zo dicht doen. En dan? En dan... Geen... Zet dat normaal voor. Ja, dus even goed dan met de 2 minuten. Die heb ik los nu. Ja, dan moet je toch doen. Ga je die vast? Oh, je haakt die achter. Moet die dicht. Who's the man? Who's the man? I'm the man. Ah, JJ. Hier, gaat door de pas. Klein appartement, niet? Absoluut.